Hi Dals, welkom terug op mijn YouTube channel. Ik heb vandaag een video voor jullie waarin ik de I Love Springtime ga doen. Want het is officieel lente en het is tijd voor fleurige make-up, zachte kleding. En eindelijk hoeven we niet meer de dikke winterjas aan, waar ik super blij om ben. En het is zo dat de zomer dichterbij is, dus ik word daar super blij van. Dus ik dacht, het is tijd voor mij om de I Love Springtime te doen. Ik ga gelijk beginnen. Ik zal de vragen trouwens aflezen vanaf mijn iPhone. De eerste vraag is favoriete spring nail polish. Dat zijn voor mij de nail polishes van Barry M. De eerste is deze, dat is een beetje een paarse kleur. En die past heel erg goed bij het lippenstiftje wat ik nu draag. De Heroine van MAC. En die draag ik dan altijd samen in combinatie. Dus straks ga ik ook even mijn nageltjes daarmee lakken. Dan de tweede is United Kingdom, ook van Barry M. Dat is een beetje een groene kleur. En als laatste heb ik de Pansy van Essie. Dat vind ik een beetje een leuke kleur voor als ik heel veel zwart aan heb bijvoorbeeld. Dan vind ik dat wel leuk om mijn nageltjes een beetje roze te doen. Niet helemaal relevant, maar deze gebruik ik altijd om mijn als topcoat, zeg maar. En dat is de Better Than Gel Nails van Essence. En hierdoor blijft mijn nagel ook altijd ongeveer 4 dagen zitten. Dus it works for me. It's great. En ja, ik vind dat heel erg fijn. Dan als tweede, of althans de tweede vraag, is what is your must-have lip color this spring? Je kan het al raden, het is de Heroine van MAC. Die gebruik ik graag in combinatie met het lippotlood, ook in de naam Heroine. Het is niks bijzonders, gewoon een potlood om je lippenstift of je lippen te lijnen, zeg maar. En dan de lippenstift zelf, dat is dus deze. En in combinatie met het lippotlood blijft deze dus de hele dag zitten. En 's avonds moet ik echt met een wattenschijfje en wat kokosolie eerst de lippenstift eraf halen. Voordat ik echt de rest van mijn gezicht kan schoonmaken. Dus dat is hoe lang het blijft zitten. Ik had deze lippenstift al een tijdje. Maar elke keer als ik hem opdeed dacht ik van, is dit wel helemaal mijn ding? Is het niet iets te donker? Ik wist niet zo goed wat ik ervan moest denken. Maar 2 weken geleden had ik zoiets van, oké. Het wordt nu toch tijd om het nog een keer te proberen. En ja, ik ben blij dat ik het heb gedaan. Because I love it ever since. En ja, ik ga deze blijven gebruiken. Dit is zeg maar een nieuwe favoriet. En ik krijg super veel complimentjes erover nu. Dat ik hem vaker draag. Dus I love it. You gotta love this. Dan vraag nummer 3. Show us your favorite spring dress. Nou, ik heb niet echt een favorite spring dress, want ik ben meer een little black dress kind of girl. Ik heb wel deze lange top met een split hier aan de zijkant, aan beide kanten eigenlijk. En het is een beetje een groene, legerachtige kleur. En ja, ik moet zeggen, normaal gesproken, ik hou niet super veel van kleurtjes. Af en toe heb ik wel roze of lichtblauw en dat soort kleurtjes aan. Maar ik ben meer iemand van zwart, bruin, gewoon neutrale kleuren. Want ik vind normaal gesproken met mijn natural hair, dat is al een grote accessoire. Dus ik hou de rest dan graag een beetje simpel. Dan de volgende vraag. Even kijken hoor. Favorite spring scarf / accessory. Nou, sjalen moet ik heel eerlijk zeggen, die gaan bij mij de kast in zodra er een beetje zon is. En die komen in september pas weer de kast uit. Dus ik heb gekozen voor wat statement sieraden die ik graag draag. En vooral dit seizoen ook heel graag draag. Dat is als eerste deze. Deze is van vorig jaar van de Zara. En ik vind het super leuk hoe het lichtblauw met oranje en parels en een beetje bling is gecombineerd. En ja, toen ik deze, ik heb zoveel getwijfeld over deze, omdat die ongeveer 25 euro was. Maar hij bleef mijn naam roepen elke keer als ik in de Zara liep. Like, Jennifer, buy me, please. Dus uiteindelijk, ik kon het niet meer weerstaan en ik heb hem gekocht. En ik ben er nog steeds super blij mee. Dan de volgende, dat is eentje van Forever 21. Dat is deze, die is 10,50 euro. En het is een beetje een bohemian-achtige statement sieraad. Ik vind hem super mooi, super stoer.
En ja, past eigenlijk overal wel bij. Ook bij deze lippenstift vind ik hem altijd wel heel erg mooi. Een beetje edgy. Dus ik dacht, deze moest ik ook hebben. En als laatste heb ik ook nog deze. Dat is een beetje een schattige roze ketting met veel bling. Nou, vond ik ook leuk. Ik heb deze ook al een tijdje, dus ik weet niet zo goed meer wat deze heeft gekost. En ja, die ene die ik nu draag vind ik ook eigenlijk ook wel super leuk. Heel veel bling. Ook typisch een Jennifer ding. Dus ja, die vind ik ook leuk. En dan gaan we verder met de volgende vraag. Dat is... Even kijken. Oh nee, wacht. Ik had nog een ander dingetje. Een favoriet kledingstuk. En dat is trouwens deze blauwe top. En hij heeft hier een beetje een split. Niet heel bijzonder, maar hij valt gewoon heel mooi. En ja, is gewoon heel schattig om te combineren met een mooie spijkerbroek draag ik hem meestal. Dus die wou ik trouwens ook even in deze video laten zien. En ik heb nog een ding. Ik heb deze kimono. Deze blauwachtige kimono met deze bloemen erop. Nou, die vond ik ook super leuk. Die heb ik ook aan in een van de video's die ik al heb opgeloopt. Volgens mij in mijn Wash & Go video heb ik deze aan. Maar die vond ik ook super leuk. Dus die was ik even vergeten. Mijn excuses daarvoor. Maar die vond ik ook heel erg leuk. Dan is de volgende vraag. Favorite spring candle. Mijn favoriete kaarsen voor dit seizoen zijn er twee van de IKEA. Dit is de Sinling. En dat is rode vruchten, vooral aardbei, bosbessen. Deze vind ik echt heerlijk. En dan vanilla, deze, ook van Sinling. En ja, deze vind ik altijd geweldig. Ik weet niet, ik ben gewoon een simpel meisje. Ik hou van vanilla. Simple and sweet. Yes, that's so me. Dus ja, dat doe ik trouwens. I'm so corny, you know. But anyways, next question. What favorite spring trends are you most excited about this year? Makeup, fashion or both? Ik moet zeggen, de tops met een hoge split vind ik heel erg leuk. Dit is er ook één. Daar ben ik wel fan van. En ik ben fan van alle lippotloodjes. Ik vind dat die er echt weer mogen zijn dit seizoen. En ja, ik heb er zelf ook een aantal. En ja, ik vind dat gewoon goed. Het is mooi met een lippenstift. Het is mooi zonder lippenstift. Dus je kan ze ook gewoon als lippenstift dragen. Ik vind die geweldig. Dus dat must be it. Lippotloodjes. Dan favorite body spray perfume for spring. Nou, ik heb een body spray waar ik helemaal gek op ben. Dat is de Candy Baby van Victoria's Secret. Oh, dit spul is zo... Oh my god. Zo lekker. Het ruikt gewoon naar snoepjes. Of naar cotton candy. Suikerspin. Daar ruikt het naar. En het heeft een beetje... Er staat ook op spoon sugar and warm vanilla. Of course. Daar heb je het weer. Vanilla. Ja, ik weet niet. Er is iets met vanille waar ik altijd voor val. Ik hou van vanille. Dan heb ik ook nog twee parfums die ik erg lekker vind en ook veel gebruik dit seizoen. Dat is For Her van Narciso Roderico. En dit spul ruikt gewoon zo vrouwelijk. Het is ja gewoon zo sexy. Het ruikt gewoon echt geweldig. En dan de Jasmine Noir van Bulgari. Deze heb ik van mijn moeder gekregen, maar ook... Deze ruikt zo sexy, zo vrouwelijk, zo, ja, ik weet niet. This is so me, though. Ja, dit vind ik echt een lekker geurtje. Als je een keer in een parfumeriezaak bent, vraag ze of je deze mag ruiken. Ik ben benieuwd wat jullie daar ook van vinden. Maar dit zijn mijn drie favorieten. Dus de Candy Baby als mist spray, Narciso Roderico For Her als parfum en Bulgari Jasmine Noir. Yeah, that happened. Must be it for me. Dan de volgende vraag. What is spring like where you live? Nou, ik woon op dit moment in België. En het is hetzelfde als in Nederland. Het is, we hebben nu temperaturen geraakt van
ongeveer 18 graden, denk ik. Dus ik heb niks te klagen. Ik vind het perfect zo. En ja, het is gewoon heerlijk weer. En ik word daar super vrolijk van, zoals je dus wel hebt gemerkt. Dus ja, dat is hoe het weer nu bij ons is. En ik hoop dat het zo lang mogelijk zo gaat zijn. Dan de volgende vraag. What's your favorite thing about spring? That it's close to summer! Yay! Ja, that must be it. Het is gewoon bijna zomer. Nog een paar maanden en dan is het eindelijk zover. Dus dat is mijn favoriete ding van spring. En daarbij, ja, wat nog meer? Dat heb ik al eerder gezegd, denk ik. Het feit dat je weer leuke, luchtige kleding kan dragen. Ja, kleurige make-up kan je weer dragen. Dat vind ik ook gewoon fijn. En het feit dat ik geen winterjas meer aan hoef. Hooray! Daar ben ik echt, echt heel blij om. Dat maakt mij echt blij als ik die niet meer aan hoef. Dan de volgende vraag. Are you a spring cleaner? Definitely. Ik ben al begonnen met het schoonmaken van mijn huis. Mijn vriend is daar nu ook mee bezig. Het geeft gewoon een lekker gevoel dat alles weer schoon is gemaakt. En gewoon klaar is voor dit seizoen. Dus am I a spring cleaner? Definitely. Dan de volgende vraag. What's your favorite thing? Any plans for spring break or an upcoming vacation? Nee. Ik heb nog niks gepland. Ik wil wel heel graag een citytrip doen binnenkort. Maar nog niet echt gepland wanneer of wat dan ook. Ik ben van plan te gaan werken sowieso de komende tijd. En ja, dan zie ik het wel. Op een gegeven moment september of zo ga ik denk ik een vakantie pakken. Maar ik heb nog niks besloten met betrekking tot de bestemming of wat dan ook. Mijn vriend en ik willen tegen het einde van het jaar sowieso Curaçao en Suriname bezoeken. Dus ja, we houden dat sowieso een beetje op de planning en ja, we willen daar rekening mee houden. Dus ja, als je zo'n grote vakantie gaat doen, dan kan je niet ook nog een andere vakantie daarbij doen. Dus ja, dat was het. We zijn hiermee ook aan het einde gekomen van deze video. En aan het einde gekomen ook van de vragen. Ik hoop dat jullie het een beetje een leuke video vonden. Willen jullie meer van dit soort video's zien? Laat me dit dan zeker even weten. En abonneer je op mijn kanaal indien je dit nog niet gedaan hebt. Nou, ik wens jullie allemaal een superleuke lente. En ja, geniet ervan. En ik hoop jullie weer te zien in mijn volgende video. Stay pretty and I hope to see you soon. Bye!